Maar wat zou u doen als u weet dat de groep het helemaal fout heeft? Zou u bijvoorbeeld in een brandende kamer blijven zitten, gewoon omdat al de anderen dat doen? In deze vergaderzaal van een hotel wordt straks een groepsdiscussie gehouden over shoppen via het internet. Maar het is niet allemaal wat het lijkt. Wij zijn druk bezig geweest. We hebben 4 camera's en 6 microfoons verborgen. En psychologieprofessor Dominic Abrams volgt alles vanuit de controlekamer ernaast. Now it's just a question of sitting and waiting. Right, so this is a questionnaire all about kind of shopping habits and everything here. So just move that off your chair. Onze eerste deelnemster is Mary Mizuno, een studente die denkt dat ze te vroeg is. Wat ze niet weet is dat achter deze deur zometeen een zware brand zal uitbreken in de keuken. Of zo lijkt het tenminste, dankzij onze rookmachine en ons vals alarm. Wat zal ze doen? She's now noticed the smoke and is concerned. At this point, she decides to investigate to find out what's going on. She's immediately taken responsibility for figuring out what to do. Mary doet wat elk zinnig mens zou doen. Ze maakt zich snel uit de voeten. Ze laat zelfs haar tas en haar jas achter. As I've never been in a fire situation before, I try to remember the kind of things that you're supposed to do. So I left my stuff and just went out. Maar Mary was alleen. Dit keer zetten we 7 acteurs in de kamer. We hebben tegen hen gezegd, als je rook ziet, doe dan niets. Onze tweede deelnemster is Lauren Heffernan, ook een studente. Wat zal zij doen? In this situation, she'll be following a script. The script is partly written in her mind. It's a script which is borrowed from things like sitting exams. Most situations like this have some element of expected or scripted behavior. Maar wat gebeurt met dat geprogrammeerde gedrag als we van een lichtjes ongewone situatie een wel erg ongewone situatie maken? In het begin niets, dus trekken we haar aandacht. Hoe lang zal het duren voor ze de kamer uitstormt? She's checking increasingly to see what the other people are thinking. But who can she appeal to? The answer is nobody. She turns to the norm of the group. Ignore the smoke. In a real fire, the people in this group would be in very serious danger by now. I was looking for some sort of reaction from someone else, even just the slightest little thing that they'd recognise that there was something, going on here. For me to kind of react on that and then do something about it, I kind of needed prodding. She's waiting for someone else to react. Why isn't anyone else reacting? She feels uncomfortable. She doesn't want to embarrass herself by taking the lead, taking action. But something is definitely wrong. Nadat ze de rook heeft gezien, blijft Lauren nog 20 minuten in de kamer. Ze is ongerust, maar toch blijft ze zitten. Als dit een echte brand was geweest, zou ze volgens de brandweer al gestikt zijn. We moesten haar uiteindelijk vragen om weg te gaan. I was surprised that I didn't do anything at all. I was just literally waiting. I just thought that someone else is surely going to say something soon. And because no one else did, I just didn't react at all. We hebben het experiment 10 keer overgedaan en telkens gebeurde hetzelfde. Als ze alleen waren, gingen ze snel weg, maar als ze in een groep van 3 of meer mensen waren, bleven ze gewoon zitten. Gemiddeld zo'n 13 minuten. Bij een echte brand sterven mensen door dit soort gedrag. In 1979 kwamen 10 mensen om in een brand bij Woolworths in Manchester. The fire occurred during the day when the store was occupied by hundreds of people. Most of those people managed to get out quite safely. The people that died in the fire were actually using the restaurant at the time.
Onderzoekers kwamen erachter dat de mensen niet snel naar buiten gerend waren, maar dat ze gewacht hadden om hun rekening te betalen. Dat was hun routinegedrag. We go into a restaurant. We sit down, the waiter comes over, we choose a meal, we eat the meal, we pay for the meal and then we leave the building. That's our script, if you like, for eating a meal. Iedereen volgde hetzelfde voorgeprogrammeerde gedrag en niemand wou er als enige van afwijken. One of the main reasons why people died in the Wills fire is because they didn't want to be the first to react. They didn't want to stand out for the crowd and went along with the crowd behaviour. Er is maar één man in ons experiment die zich niet aanpast aan het groepsgedrag. De kunstenaar James. What's that coming up from under the table? Is it fire? I don't know. There's a fire. We should just wait till she comes back. Yeah. You think? Yeah. She said just to wait here, didn't she? What? Is that? Yeah. What is that? I don't know. She said just to wait here, didn't she? What? Is that? She's coming right down now. James blijft niet in deze gevaarlijke kamer zitten omdat de anderen blijven zitten. Of toch? Niemand kan blijkbaar weerstand bieden aan de macht van een groep. The reassurances of the rest of the group that somebody else is responsible seem to be sufficient to pull him back into place. Instead of leaving the room and calling for help, he sits back down again and waits. Now everybody's looking at the smoke, but in some ways that gives the group even more influence. After all, if everybody can see the smoke and no one's panicking, well, it would be crazy for him to do it too. James blijft nog 10 minuten zitten voor hij opstapt. Bij een echte brand was dat niet meer gelukt. Hij zou al bewusteloos geweest zijn en zo goed als gestikt.